What's up? What's up, man? 30 januari. 30 januari. En wie wil je nog mee? Wat is vandaag 30 januari? Wat voor vandaag? Weet ik niet. Dan is WhatsApp is van Oud Prins van Glen. En dat is voor gebeld of wie mee moet doen. En volgens mij kan je weer gebeld of wie mee mocht doen. Ja, want zeg maar. Wie wil het toch? Hier zing ik. Ik kan geappt of wie mee mocht doen. Ja. WhatsApp, hè? Ja. We hebben een groepsapp met Oud Prins van Glen. Hebben we WhatsApp. Heb ik Bert Salde geappt, maar ik ken niet appen, dus dan heb ik hem gebeld. Ja, want die vingerswatten die ik ken. Sorry, tegen niet vertellen. Het is trouwens een zondag. Zondag 30 januari. Oh! Wat? Het is een zaterdag. Natuurlijk een zondag. Onze kamerman zit net er, het is een zaterdag. De Belgische middag waren op de zondag, maar dit is op de zaterdag. Zaterdagavond. Ja, want in de Haanhof in Glen, zaterdagavond 30 januari. WhatsApp. Met de corona's en Wie drie? En we zullen de tollen zeggen. Ja. Dat is oké. Dat is oké.